Yo mensen, zoals gewoonlijk beginnen we weer met het whiteboard. Bedankt Gameboy, Hacker Games, Lucas van der Schalk, Wahid Karim, ik denk dat ik het verkeerd uitspreek, sorry. En Ties Overtoon, bedankt voor het abonneren. Wil jij ook op dit whiteboard? Abonneer dan even. En laat het dan even weten. Wel met belletje, hè? Dat is heel belangrijk. Als je nieuw bent, vergeet zeker geen like achter te laten en te abonneren. En laten we nu beginnen met de video. Yo de mensen, leuk te kijken naar deze nieuwe video. Vandaag ga ik jullie uitleggen hoe ik Sandy krijg en hoe ik voor jullie de kans kan verhogen dat ik Sandy krijg. Het is een klein beetje clickbait, maar sorry, dat is toch wel een klein beetje YouTube. Dus het is een helpende factor. Wat ik sowieso altijd eerst doe, is altijd naar je kans krijgen. Ik heb natuurlijk nu alle legendarische knokkers, maar ik moet nog 2 mythische knokkers. En we kunnen het daar even op baseren. Ik heb nu 0,2615% kans dat ik een mythische knokker krijg. En dat is natuurlijk vrij laag. Je kunt die percentage omhoog halen door boxen te openen. Maar jammer genoeg heb ik nu geen boxen. Ik kan hem misschien even... Weet je, we doen 1 keer dit. Dan kan ik daarna... Ik skip dan even dat ik dan even de rewards heb. Dat ik dan een box heb. En dan kan ik jullie laten zien. Want per box dat je niks krijgt... Dan moet ik juist hopen dat ik in die box niks krijg. Maar per box dat je niks krijgt... wordt de kans hoger dat je een nieuwe knokker krijgt. Dus daarom juist open zoveel mogelijk boxen. En dat verhoogt de kans automatisch. Maar als je dan bijvoorbeeld, stel je wil een legendary en je krijgt dan een, een super zeldzame op je nieuwe account. Dan is de kans ook dat je een legendary krijgt weer kleiner. Maar ik skip dit even, dan heb ik even een box. Dan kan ik jullie laten zien wat mijn kans was. Oké, we zijn aanbeland bij de kist. Dus ik ga nog 1 keer terug naar mijn kans. Normaal gezien, mensen, ik herhaal hier, normaal gezien zou mijn kans omhoog moeten gaan. Al helemaal bij een grotere doos, maar nu is het 0,2615. Onthoud dat even, 0,2615. En als ik hier niks uit krijg, oké, eigenlijk ben ik blij dat ik hier niks uit krijg, 5 gems. Normaal gezien moet mijn kans nu een mini beetje omhoog zijn gegaan. Het is gewoon om even te demonstreren. Nee, hij is niet omhoog gegaan, maar dat betekent, ik denk omdat ik gems heb gekregen. Maar normaal gezien gaat je kans omhoog. Ik denk dat het bij grotere dozen is. Dus hoe langer je niks krijgt, hoe groter de kans wordt. Het is een beetje abstract, maar je zult het wel snappen. Als je er even over nadenkt. Maar de reden dat ik Sandy heb gekregen, is omdat ik gewoon... Ik had op dat moment dat ik alle knokkers op 1 knokker in de game. En ik had gewoon al heel lang geen gekregen. Ik denk dat ik al een maand of zo toen helemaal niks heb gehad. Mijn legendarische rate was eigenlijk echt heel hoog voor... Voor op dat moment. Iets van, denk iets van 0,15. Wat echt heel hoog is. Want nu, normaal gezien heb je iets van 0,2, 0,4. Maar ik had echt 0,15. Wat echt dus hoog is. En dat is gewoon een factor. Want je kunt het niet manipuleren. Maar dat is gewoon een factor die helpt in het... in Brawl Stars. Sandy is voor de rest aardig OP. We kunnen nog wel 1 potje met haar spelen. Maar er zijn nog wel wat andere tips. Je moet ook veel spelen, heb ik gehoord. En al die scams van dat je iets moet intypen in de chat, echt waar, geloof het niet. Het is gewoon dikke onzin. En Sandy is, naar mijn mening, ja, op dit moment de beste legendary. Weet je, dus misschien dat je dit in de toekomst kijkt en dat ze haar weer genurfd hebben. Oké. Oh, dat was slecht gespeeld voor mij, heel slecht. Oké, maar we gaan hem wel... Oh, ik dacht, dan gaan we hem scoren om het goed te maken, maar nee. Oké, mijn team kan hier wel makkelijk scoren. Oké, goed zo. Maar Sandy is op dit moment de beste. Oké, maar vooral die super vind ik heel leuk. Ik vind hem gewoon leuk. Hij is niet per se extreem goed. Wel goed hoor, maar niet extreem goed. Oké, mensen, we gaan even toxic doen hoor. Nou, dat, je ziet het al. Dit is op 500 trofeeën, hè. Ik herhaal even. Het is niet dat ik nu tegen bots speel. Maar ze is gewoon heel goed. Ik speelde ook tegen de Sandy, dan zie je ook al. Ik heb trouwens nooit geld uitgegeven als je denkt... Oh, je moet zeker 10.000 boxen hebben geopend. Nee, ik heb ze gewoon allemaal puur geluk gekregen. Mijn EP heb ik gisteren gekregen. Trouwens, als je nieuw bent op dit kanaal, vergeet zeker geen like achter te laten en te abonneren. En ik check jullie later.